Ja. Wat doe je nou? Ik ben letters weer ontzwart, maatje. Dat hek vliegt wie kikkeldien. Maar omdat het een hele oude stien is, loopt het er weer wat in. En ik had dit boord helemaal restaureerd. Ik ben nu aan het lezen, daar de letters opnieuw verdiept. Ik krijg als de titels de Jonker en de edelachtbare heren. Jonker Grietman, dat wie er helemaal uitkapt in de tijd van Napoleon. Hoe zit dat? Iedere mens weer gelijk, dus dat mocht niet geen titels hebben. Dus ze hebben in al die tjerken al die titels uit de grefstien kapt en alle woorden, alle titels eruit. En Grietman, dat is helemaal futkapt. En dat hebben dus met de kantoren hebben ze helemaal weer omheen gebracht. Een skere werk. Het is heel nieuwsgierig werk, ja. Wil ik een beetje hobby? Het is begonnen als hobby. Ja. Zie, je komt van de pleits en wij wensen wat naast de toer. In. In Tjalhuizen. En die site is vrij jong staan, dus ik houd altijd in de grefstiers in. En dan kwam de boorman en zei, kies die voor mij? Ik dacht, nou, ik zei afleven en probeer je. Nou, en zij is dat wat begon te rennen. En toen ben ik van mezelf begonnen. Als je vroeger kon ze net rekenen. Want daar hebben ze liedsterken, weder en over. Hij ze net goed rekenen, nou, dan moet je er maar een liedste letter bovenop. Nou, zie je. Dan hebben ze een liedste letter zetten, en hier en E weer. Nou, dit is officieel van. Nou, die N hebben we net vinden, dus dit stond erboven. Dus die het va, alfa, ja, ik het ken. Maar volgens mij moet er nog een N staan, maar die konden wij net vinden. En je bent een heerskap? Ik ben een heerskap, ja. Van de zielers? Van de scootjes? Ja, dat ben broers. Ja. Ja, wij zijn van alle merken tussen, is ze dan. Jij kan jou goed zielen? Ik ken heel goed rieën, Jan. Van Samen met Dwan. Maar dat doet het niet, want ik ben de jongste, dus ze luisteren dan net naar me. Kijk, je complex daarvan, ja. Dus